officieel afgeschaft. De ketens werden verbroken. Kitty kotti. In deze tijd, en zeker vandaag, de dag waarop wij stilstaan bij de afschaffing van de slavernij in de Nederlandse koloniën, moeten wij ons realiseren dat niets het onmenselijke leed van de tot slaaf gemaakte mensen gedurende honderden jaren kan rechtvaardigen. Vandaag vieren wij de vrijheid van de tot slaaf gemaakte mensen. De voorouders van veel Nederlanders met Afrikaanse roots, zoals ik. Mijn naam is Doris Strooy. Vandaag heb ik de eer om in mijn rol als Lady D samen met mijn brada Mookie dit Kitty Kotti Festival in ons mooie Rotterdam te hosten. Was sweet, mas passie, alles maar. Een fijne Kitty Kotti iedereen.